huis van Pieter de Hu. Ik ben Jenny Roosendaal en ik ga u een rondleiding geven. En dan beginnen we met dit huis. Komt u maar. We zijn hier in het achterhuis. En dit is het huis van Pieter de Hu geweest. Pieter zit daar. Hij is daar nog een beetje jonger. En hij heeft hier gewoond met zijn vader en moeder eerst. En ze hebben dit huis gebouwd in 1912. Pieter is geboren in 1876 en is gestorven in 1958. Dus hij is best oud geworden. Toen zijn vader en moeder overleden waren, had Pieter een probleem. Want in die tijd konden mannen in het huishouden echt niets. Dus hij had iemand nodig die het huishouden bestuurde. Nou, en dat heeft hij gevonden. En dat was Saartje Brakman. Nou, Saartje staat hier aan de strijktafel. En Saartje is gekleed in de Katzandse streekdracht. Dat heeft ze haar hele leven gedragen. En hier heeft ze dus het morgenkostuum aan. En dat betekende dat ze maar een paar rokken aan had. En maar een hele grote schort, een zwarte ondermuts en een gehaakte bovenmuts. Nou, Pieter zit klaar om geschoren te worden. Of dat hij zelf scheert. Alle materialen die hij nodig heeft, liggen bij hem. Hier de zeep en de kwast, het mes. En dat kon hij nog scherp maken door over dit leer te scherpen. En zo kon hij dus zich scheren. Hij kon het zelf doen. Of hij kon het Saartje misschien laten doen, wie weet. Saartje is aan het strijken. En ze heeft hier nog een aantal oude strijkijzers. Dit is een gietijzeren strijkijzer, maar grappig, met een sluiting van een kipje. Daarin gingen gloeiende kooltjes en dan werd dat warm en dan kon ze beginnen te strijken. Datzelfde strijkijzertje is er ook voor de mutsen te strijken. Hier gingen ook weer gloeiende kooltjes in en hier hebben ze dus een sluiting van een eekhoorntje. Dit huis is eigenlijk nog heel erg in de oude conditie. Ze hebben hier ook geen gordijnen en ze hebben hier geen binnenluiken, maar ze hebben hier binnenluiken in plaats van buitenluiken. 'S Avonds ging daar een lat overheen. Nou, je maakt een goede inbreker als je dan nog binnen kunt komen. Als die gesloten is het ook goed om de warmte buiten te houden en om de kou in de winter buiten te houden. En dit is waarschijnlijk een broodschaal geweest. En daar hoort dus ook dit broodmes bij. En dat broodmes is op dezelfde manier gesneden als het paardenmes. Nou, wat is nu een paardenmes? Een paardenmes droegen alle boeren en boerenknechten die met de paarden op pad gingen, die droegen dat in een speciaal zakje hier in hun broek. Want als die paarden op hol zouden slaan, dan moet je heel snel kunnen handelen om hetgeen dat erachter hangt ook los te snijden. Zodat de rest ook niet kapot gaat. Die paarden komen wel terug. Maar als jij je koets erachter en die komt in de sloot, dan heb je een groot probleem. Vaak werd daar iets van hunzelf in gesneden. Kijk, en deze meneer was een Zeeuw, want die heeft het Zeeuwse wapen. Verder zie je daarop een paard met een ploeg daarachter en de boer loopt erachter, of de boerenknecht. Je kunt zelfs nog het pijpje in zijn mond zien en de meeuwen boven de ploeg zie je er ook nog bij. Deze heeft een andere voorstelling. Hier heb je een pelikaan. En een pelikaan staat symbool voor een lang leven. Hier heb je dus een paard met een wagen erachter. En de boer of de koopman zit erin. En een zak graan. Waarschijnlijk een rijkere boer of ja, een koopman geweest.
Het bijzondere aan die messen is dat er van boven overal gleufjes in zitten. Door die gleufjes werd zoveel mogelijk van het binnenste weggesneden tot er een klein balletje over was. En dat is de ziel van het mes. En die moet je kunnen horen. Hier nog iets speciaals. Dit is een sigarenkoker. In die tijd waren sigaren luxe. Die rookte je niet gelijk op en die bewaarde je voor de zondag. Kreeg je nou een grote sigaar, dan kon je hem bewaren, maar je kon ook een kleinere sigaar bewaren. Dikwijls als die boeren naar de markt gingen, deden ze een koop en dat werd dan beklonken met een borrel en een sigaar. Nou, het eerste wat Saartje 's morgens deed, was de kachel aanmaken. En dat was noodzakelijk, want er was toen nog geen elektriciteit en er was ook nog geen waterleiding. Ze had daar bij het broodstaat had ze een klein granieten aanrechtje met een pomp, maar die is eruit gehaald. Ze haalde dus inderdaad, nadat ze de kachel aangemaakt had, water met deze ketel. Dit is een zakketel, die hangt met zijn zak in de vuurpot. Is die dus wat sneller warm. En daarna ging ze koffie malen. Kijk, op zijn ouderwets. Als de koffie gemalen was, ging ze hierin. Dit is namelijk een zeer duurzame filter. Een filter die je dus meerdere keren gebruikt. Er zit een koperen rand aan en een soort sok. En die sok die mocht nooit uitgewassen worden. Die mocht alleen maar uitgespoeld worden. Daarom is die ook zo donker geworden. En die hing ze dus in de koffiekan. En dan ging ze koffie opschenken. En die koffie, dat deed ze maar 1 keer per dag. Die stond hier de hele dag op de kachel te pruttelen. En dat warme eten, dat ging allemaal uit hetzelfde bord. Eerst de soep erin en dan je bord goed schoonmaken. En dan kreeg je de aardappels, de groenten en het vlees erin. En ja, dan moest je dus weer goed je bord schoonmaken, want dan kon je ook nog een beetje pap krijgen. Zo ging dat in die tijd. Maar ja, het was ook wel logisch, want Saartje had geen vaatwasser. Dus ze had maar een kommetje om iets af te wassen. Dus je moest zo min mogelijk serviesgoed gebruiken. Nou, als Saartje 's middags nadat ze alles schoongemaakt had, dan ging ze zich verkleden. Dan deed ze een andere muts op, ze deed een ander jak aan, een heel klein schotje. En dan ging ze misschien op de naaimachine werken. En dit is dus een handnaaimachine. Nou, dat is een prachtig ding. Het nadeel is dat je altijd maar 1 hand vrij hebt. Nou, al heel gauw had men bedacht, nou, als onze voeten dit werk gaan doen. Kijk, hier heb je dus een heel groot wiel. Daar hoort dus die riem over te liggen. En die riem die stuurt dus dit wiel aan. Nou, dan kon je dus met 2 handen sturen. Dat is natuurlijk veel handiger. Deze is nog echt een bakkelieten telefoon. En dat is nog een telefoon waarmee je dus naar de centrale moest bellen. Of het postkantoor. En dan kreeg je dus de postmeester aan de lijn. Of de juffrouw van de centrale. En dan vroeg ze, met wie kan ik je doorverbinden? Nou, en dan noemde je een naam of een nummer. En als het de postmeester was, die kende alle mensen, dan zei hij wel eens, ja, maar dat kan nu niet, want ik heb ze net voorbij zien lopen, want ze is aan boodschappen gegaan. En de postmeester kon ook meeluisteren. Dus geen geheim vertellen. Want ik wist nooit waar die letters voor dienden. En die zei, ik vermoed dat het is om een stad of een regio. Wij hebben, als we Oostburg en omstreken, allemaal 0117. Misschien dat ze daar vroeger bijvoorbeeld een paar letters voor gebruikten. En dat je dan pas het nummer van de abonnee kon bellen. Hier de boekensteunen staat ook het oude wapen van Oostburg op. En daar het wapen van Zeeland. Dat is ook handgesneden. We gaan nu naar de mooie kamer.
Daar kwam je niet zo vaak, maar er werd wel heel veel gepoetst. Maar we hebben hier wel nog een hele bijzondere vloer in de gang. Kijkt u maar. Ja, wat is er zo bijzonder aan? Nou, ik weet niet of u dat ziet, maar ik vind het altijd een beetje 3D, een beetje het Escher-effect wat je hier Ja, ziet. het heeft dieptewerking. Ja, het heeft heel erg dieptewerking. Overigens is heel deze hal nog oorspronkelijk. Kijk, het lijkt hier of het marmer is, maar dat is het niet. Dat is zo geverfd. En hier ook die schablonen die daar zitten. De kleuren zijn eigenlijk nog van die tijd. En ook de deuren, die zijn allemaal, ja, in die tijd was dat modern. Dan werd dat geen hard hout gebruikt, maar er werd geverfd. En ook de krukken zitten overal op de deuren. Zijn het houten krukken? Dat zijn houten krukken, ja. Ja, die gaan zo open. Die zitten op alle deuren hier. En de postbode staat daar. Die hebben we binnen gezet, want de postbode stond buiten en die zo ver gewaaid is, die op zijn neus gevallen. Heeft hij zijn neus beschadigd. En nou mag hij binnen staan. Deze postbode heeft de echte kleding aan van meneer Rijnberg uit Driewegen. En die staat hier op de foto met zijn kinderen. En die heeft dus dit pak gedragen. Het is nog helemaal precies zoals het hoort. En die heeft ook beenkappen aan, want het was vroeger in de polder wel eens een beetje slikkerig. Nou, dit is een lijst met de mutsen van Cadzand. Overigens staan ze er niet allemaal op, want de rouwmuts staat er niet in. Dit is de middagmuts. Dit is de ondermuts, die ze altijd overal onderdroegen. En dit is de zondagsmuts. Waarvoor was die ondermuts? Die ondermuts om hun haren bij elkaar te halen. En ja, in die tijd, ze droegen nog een muts als ze naar bed gingen ook. Je mag erin. Dit is de kelder, mevrouw. Ja, dit is de kelder.